Een punt had jij. Hé, toch? Yes. Nou, in ieder geval, jij hebt je cola op. Ja, Zo, dat was vies. kijk nog even naar dit vinkje. Omdat je het zelf de hele tijd doet. Dan heb ik... Ik neem een compliment terug. Nou, op die wachten we weer. Nog even over mijn buik. We gaan dit winnen, man. Santé. Jezus Christus. Voetballen. Grote beer, je kan doorhappen. Het enige riskant is dat Koen misschien het biertje niet opkrijgt. Godverdomme. Rood, maar daarom vind ik rood ook nooit. Voetbal is een keuken. Houd hem op! Die kant van de tafel. Dat Mat die deunen we nog op. Mat! Gele courgette. Sterk broer! Ik ga vinken voor je. Ket op. Nou, ja. Friet. En nog een slok. Pas je op dat je niet vol zit. Oh jezus. Op de televisie. Tegen een huis aan. Knoflook, ui. In de comments. Integraal uitgezonden uitje van wat. Als je onderweg zijn naar... Sorry. Stel je bent... Met... Hallo. Sorry, dat zou ik nooit meer doen. Oké, dit is echt... Ook al bestellen gebruik dan de kortingscode. Dat had wel een leuke kortingscode. Ik doe dit. Wat is dit? Op de pop zeggen we dan. Hey, ik zei al een punt om over mijn nek te gaan, hoor. Ja, dit helpt niet mee. Bro, ik zag laatst een... Draag me niet uit, hè. Sorry. Die ging echt... Ja. U aast niet in Rusland. Wat is het meest calorieën? Jullie hebben aardige kleurtjes zo. Jezus. Doe het normaal, man. Kan je daarmee stoppen? We hebben alles op. Doe het wel van voor je mafkees.